F1. Ja, dankzij ICT. Cancel. Cancel. Oké. Ja, en dan moet je wachten tot deze groter wordt. Zie je het en dan in het rechterbovenhoekje. Ja? Ja. Nou heb je op dat ding sneeuw, ja, er zit weer een knop op, ja, hier, AV. Als je daarop drukt, krijg je dus ook weer die F1. Oh ja. Ja? Prima. Bandje weer. Bandje. Ja, bandje. Hier. Dankjewel. Waar is het doosje? Dus Dus ons eigen bandje. Ja, maar het lijkt me toch handig dat je een doosje erbij hebt, want zo kun je heel snel het bandje beschadigen. Oh, daar is het doosje. Ja, nee, oké, weet je, houd dat bandje altijd in een doosje. Kijk, want één ding, kijk, het bandje zit hieronder, hè? Oh, ik dacht. Ja, dat is een. Ja, maar als je door spuugt, weet je, kan die al naar de knoppen zijn, hè? Het maakt mij geen donder uit of zo, weet je wel. Nee, dat weet je maar eigenlijk. met dat soort dingen, weet je, moet je dus gewoon niet doen. Dat weet je eigenlijk zelf helemaal niet benauwd, inderdaad. Nee, maar dat is namelijk het domme ervan. Ja. Weet je, van zonder dat je weet, doe je het toch. Ja, dat is wel raar, inderdaad. Ja, weet je, van eerst nadenken voordat je wat doet met dit soort dingen. Ja. Anders kun je gewoon 2 uur lang overfilmen. Ja, weet je, anders kun je het bandje gewoon wegflikken, weet je. Als jij hier een keer een roggel maakt en je kost eroverheen, dan is het wel dom te lachen, maar je doet het dus bijna, hè. Want je staat dus te blazen en met je blazen komt de speeksel mee. Ja, ik dacht dus dat blaas ik de schade af. Nee, dat doe je dus nooit zo. Maar dat is toch niet de bedoeling? Nee, ja, dat is niet de bedoeling, maar je doet het wel. Ja. Ja, weet je, en daar reken ik altijd mee, weet je, wat je wel doet. Ja, ik bedoel, je kan maar van 100 dingen zeggen, maar daar heb ik gewoon niks aan, weet je, als je het anders doet. Ja. Ja, toch? Oké, Dat was. prima. Er zit een achterkant van het bandje, er zit een schuifje. Ja? Als je een schuifje naar beneden doet, is hij beveiligd tegen ongewenst wissen. Ja? En dat kan wel eens een keer gebeuren, weet je, van als je hier op de verkeerde knop drukt, Ja, dat je in plaats van het kopiëren bent, weet je, van dat je dan aan het wissen bent. Ja. Weet je? Maar het houdt in dat je zo ook niet op kan nemen. Wil je weer opnemen, moet je dat schuifje er weer Ja, hadden we omhoog. straks dus. Hadden we hem per ongeluk erop gezet en toen konden we niet opnemen. Juist, ja. Oké? Dus als je weer gaat filmen, schuif je weer omhoog. Als je het bandje erin duwt, nooit helemaal doordrukken met je vingers, weet je wat ik 9 van de 10 zie doen, maar gewoon tot aan de voorkant, want dan pakt die videorecorder zelf. En het is maar dun blik wat erin zit en dan verbuig je het. En dan heb je kans dat je het bandje vast zit. Dan heb je ook een probleem. En dan heb je ook een probleem, want dan moet ik namelijk de hele videorecorder openmaken om het bandje eruit te halen en meestal is het bandje dan beschadigd. Ja? Dan hebben we een volgende ding, je ziet hier nou streepjes op het scherm, ja, of op de display. Ja? Dat betekent dat op die plek van de band geen informatie staat, dus geen filmmateriaal. Oké. Ja? Dus je moet terugspoelen. Dus dat houdt in dat je of je moet doorspoelen of terugspoelen, het ligt er maar waar je zit. Ja. Ja? Dus in dit geval kun je namelijk zien, weet je, dan komen er zo in die